Ik ben Camille Oostwegel. Ik dirigeer dagelijks een onderneming van 350 medewerkers. Maar een orkest dirigeren, en zeker de Philharmonie, dat is toch andere kook. En ja, ik vind het een grote uitdaging en een eer hier met te doen. Ik kan geen noot lezen, maar ik heb de muziek wel altijd in mijn hoofd. En ja, hier heb ik de eerste repetitie gehad met de Philharmonie. En dat veel tegen en nee tegen. Ze hebben geluisterd een beetje naar mij. Want ja, de moet toch als dirigent moest het orkest onder controle krijgen. Ik vind het fantastisch te doen met alle collega's. Ook voor het goede doel, de muziek van jong voor oud. Ik ben een grote liefhebber van harmoniemuziek. Ik ben verbonden met de Greun van Wolder, ook een beetje met de Saint-Cécile uit IJs en natuurlijk met de brassband van Hout op Sint-Gerlach. Ik vind het fantastisch. Ook wat ze doen voor de jong muzikant, om die op te leiden. Want de muziek moet altijd doorgaan.